Welcome STEENBOK. Het is de eerste week van maart en ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun en de fijne lezing. Nou, month of March, het is goed vanwege doordat mensen recognize wat vrienden en kennis tegen jou gedaan. En dit is best wel goed vanwege door. Mensen gaan even recognize dat heel veel van jullie STEENBOK hadden vijand. Oké, daar zijn een maakvrouw dat was oneerlijk en deed iets dat was niet boven water. Mensen van jullie, doors dat was dik geklapt is nou geopend. Dus als jullie STEENBOK is op zoek naar een baan, je krijgt even heel veel aanvragen dat komt op. En als jullie STEENBOK hadden een zaak, mensen gaan even recognize dat je bent goed bezig met wat je doet. En mensen gaan best wel recommendation of een goed woord voor je gaan geven. Dus dat is goed. Heel veel van jullie hadden vijand. En een ram was je grootste vijand, een maag was je grootste vijand. Heel veel van jullie gaat even achterkomen dat een maag is nou, maakt ze zorgen omdat een maag of iets tegen jou gedaan en nou het komt allemaal uit. Verdriet voor een weeskal person samen met een stier en een tweeling hebben jullie iets gedaan. En nou alles komt boven water. Mensen nou recognize dat een ram in de verleden, een ex-coworker hebben jullie echt veel dingen gebeurd dat was niet boven water. Mensen gaan even recognize dat een tweeling had een grote diefstal gepleegd bij jullie jullie STEENBOK mensen. En mensen gaan nou recognize wat een stier heeft gedaan. Een stier had een heleboel geheim gehouden tegen jullie STEENBOK en het is nou boven water gekomen. Dus beoordeling. En deze week is een groot beoordeling. Een groot beoordeling over wat een ram heeft tegen jullie tweeling gedaan, jullie STEENBOK gedaan. Een tweeling, verdriet voor een tweeling, omdat mensen recognize dat een tweeling en een ram sprak de waarheid niet. Problems voor een maag. Een maag had some sort of a contract dat ze had gekregen en mensen recognize dat deze contract dat een maag had gekregen is niet voor ze. En dat de maag het gebruiken jullie STEENBOK om some soort van documentatie, informatie en contract te krijgen aan de volste benodigdheid. Helemaal door dat was dik geklapt, wordt geopend. Mensen recognize dat jullie STEENBOK zijn goed met je werken. En het is een situatie dat heel veel van jullie was tegengewerkt door een maag en een ram. En mensen nou hebben een heleboel data en informatie en komen achter precies wat is gebeurd. Een heleboel van jullie gaat recognize dat een tweeling, een ram en een tweeling en een kreef heb je tegengewerkt. En mensen nou recognize de leugens en deceptiveness van een ram. Een ram was een ex-coworker. Verdriet voor deze ram. Omdat mensen recognize dat deze ram samen met de stier en de tweeling had heleboel geheim. Had heleboel documentatie en informatie wat ze moeten nood had gehad. En creëer heleboel chaos voor jullie. Verdriet is hier en deze verdriet is niet voor jullie STEENBOK, omdat jullie STEENBOK krijgt some soort van nieuw contractual overeenkomst. En als jullie STEENBOK is op zoek naar een andere baan, krijg je best wel een nieuwe baan. En je krijgt een nieuwe start in je leven. Heel veel van jullie oude STEENBOK gaat even opleven dat de stierperson de waarheid niet gesproken. Een stierperson heeft een heleboel chaos gecreëerd voor jullie STEENBOK. En jullie STEENBOK is nou achtergekomen dat de stier was niet goed bezig. Dus verdriet voor een maag, een jong maag meisje
Mensen recognize that a young meisje have some sort of a contractual overeenkomst dat niet is gebaseerd op feiten. Deze jonge mark heeft je data en informatie verbruikt om aan zo'n band te komen. Mensen recognize dat deze mark is niet goed bezig met wat ze doet. En mensen recognize dat deze mark de waarheid niet gesproken. Een stiervrouw is in een heleboel problemen nou terechtgekomen door een ram en een kreef. Een ram en een kreef samen met een stiervrouw hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Whatever ze hebben gedaan is zoiets als een ram probeert een nieuwe start te krijgen door de verbruiken van je data en informatie. Een heleboel van jullie stiermensen gaat een ram omslag voor iets wat een ram heeft gedaan. Een ram had geholpen some sort of a new start or some sort of a new contract voor een kreef te krijgen. En mensen al recognize dat een kreef en een tweeling had documentatie en informatie dat was niet van ze. Mensen nou pak een jong ram en een jong kreef en een jong weeskol. Omdat deze mensen wil some sort of a new start en gedragen data en informatie dat is van jullie. Dus is een situatie waar een ram probeert some sort of a new start om some sort of a work bij te komen en mensen recognize dat de data en informatie is niet voor ze en dat ze is niet goed gekwalificeerd om de position te krijgen. Mensen recognize dat deze persoon probeert gewoon jullie steenbokken door jullie steenbok om some sort of a new start te krijgen. Hele data en informatie is nou boven water gekomen. Jullie steenbok en je partner of je family krijgt some sort of a new start van weekends. Mensen recognize dat een stier was niet eerlijk en oprecht. En een stier had gecollaboreerd met een tweeling om iets te doen. En nou mensen krijgen heleboel data en informatie. En is nou achtergekomen de oneerlijkheid van een stier en wat een stier heeft gedaan. Dus dames en heren, je wordt tegengewerkt in het verleden door een ex-coworker. Deze ex-coworker is een ram. En deze jonge ram hebben die vrouw heel veel documentatie, maar heb je tegengewerkt. Deze ram was je grootste vijand. En dames en heren, especially vrouw Steenbok, wees voorzichtig met ram mensen. Jullie zijn niet goed vrienden en kennis van ram mensen, oké? Er is een situatie waar heleboel van jullie gaat even nou achterkomen dat een ram heb je tegengewerkt. Als het is in de verleden of niet in de verleden, mensen recognize dat een ram was niet goed bezig. Een ram heeft dingen gedaan en de documentatie en een diefstal. Een ram heb je tegengewerkt en heb heleboel dingen van jou genomen zonder dat je is van op de hoogte. En nou, een stier recognize dat een ram had de waarheid niet gesproken. En een ram probeert some sort of kans aan een kreef te geven. En mensen hebben het in tijd gerecognized. En mensen recognize dat deze ram was niet goed bezig en hebben grote diefstal gecreëerd. Dus nu, mensen gaan nou recognize dat een weeskol, een tweeling en een weeskol samen met een ram en een kreef probeer some sort of a new start over je rug. Oké, dus die probeer je data en informatie te gebruiken om andere mensen some sort of a new start te geven. En mensen nou recognize dat deze mensen was niet goed bezig. De Steenbok, je wordt sterk. En sommige van jullie Steenbok krijgen problematische situaties met kinderen. Sommige van jullie Steenbokken recognize dat een stier
jij en je kind tekenen werk. Sommigen van jullie is getrouwd met deze stier of hebben kind met deze stier. En recognize dat deze stier had de waarheid niet gesproken in the beginning. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat een stier was niet goed bezig. Een heleboel van jullie krijgen een nieuw starten. En een heleboel van jullie mensen gaat je aannemen om some sort of a new start te geven. Vanwege dat mensen recognize dat je hebt je hebt heel veel ervaring in iets en mensen hebben je gewoon tekengewerkt en laat het even verschijnen zodat je weet niet wat je zit om te doen en je was best wel goed en beter dan deze mensen. Namaste, tot volgende keer.